Als je een dobbelsteen gooit, moet je op het plaatje zien wat je moet doen. Schrijf het woord op met rode klinkers en blauwe medeklinkers. Gwon Ben van groep 3 van de basisschool in Lekkem had ze nou en dan nog wat moeite met spel. Probeer te fluisteren, dames en heren. En dus betocht juf Hedwig een spultje om je wat extra omtinken aan te jaan. Dat klopt. Ik zucht dat ze op uitvallen. En dan mast er mee aan de slag. En dan ontwikkel ik inderdaad zelf wel eens materiaal waar ze gewoon mee oefenen kunnen. Deze lesmethode valt boeten de reguliere lessen en dat betekent meer werk. Boven dat moet je hier heel bot verantwoorden naar de onderwijsinspectie ta, als je een keer wat oorsdoggen. De inspectie belemmert in die zin dat je gewoon een heel soort vers lezen moet op papier. Waarvan het wij denken van ja, wij kennen het ben, wij sjoggen het ben, laten we daarmee aan de slag gaan. En als je een keer wat oors willen als oors, dan is dat dreig. Ja, dreig je het waren die rode lijn net zo goed los te laten, omdat je je wel verantwoord moet. Je moet wel een goede uitstroom houden aan het eind van een jaar. Het plan om squal meer vrijheid te gaan, zodat juffen en masters haar programma makkelijker aanpassen kunnen, zocht juf Hedwig dan ook wel zitten. Nou, wat minder druk zo fijn was. Ik denk dat je dan rustiger in je vak bent en dat je meer vrijheid voelt om de dingen te doen die het echt heel belangrijk binnen van ben. Maar de squal in Lekkem had dit hier net het stikkeke excellente squallenopplak kregen. En daardoor komen ze net in aanmerking voor het plan van de staatssecretaris. Maar ze binnen zelfs ook al op zoek naar oplossings. Wij zijn er eigenlijk al langere tijd mee de wanden. Together met de NHL en met de RUG. Dat we een project Dingo hebben. Dingo is een nieuwe registratiemethode. En terug het oors aan te pakken hoop je ze hier de bureaucratie te omzeilen. En meer tijd door te houden voor belangrijke zaken. In januari zullen ze van start met de nieuwe methode.